de buurman in vermomming. En deze moet proberen alle kinderen te stoppen door ze te kidnappen. Maar niemand weet wie... Nee, gewoon kidnappen. Oh. Natuurlijk weet niemand wie dat is, uitzondering voor de buurman zelf. Maar hij kan dat alleen maar doen zodra hij verandert in de buurman. Ik maak je af. Ah ja, ah ja. Oeh. Maar het probleem dan is dat de kinderen sneller zijn dan de buurman. Dus het is echt tactisch spelen voor de buurman. En zodra de kinderen, als alle kinderen vermist zijn, wint de buurman. Ja. En als alle kinderen de sleutels hebben gevonden en deze naar de deur hebben gebracht, waardoor ze de kelder in kunnen, wint de kinderen. Ik ga naar binnen en ik ga gewoon op zoek naar sleutels. Jullie doen maar wat jullie willen. Ja. Ik even mee kijken. Ik vertrouw niemand. Dat is gewoon de bedoeling. Als we die niet op tijd vinden, de sleutels, dan zijn we ook verloren. Dus een race tegen de klok. Hallo. Oh, oké. Okay. Wat? Wait, ben je, is dat Pieter? Pieter, nee. Ben jij er? Pieter, hey maat. Nee, kom aan, ik volg je, man. Ah, ik kan crouchen. Ja, en je kan ook rennen. Blake is de buurman. Ah. Wat? Ik ben helemaal geen buurman. Oh, wacht. Kan ik deze openen? Stiekem weet hij het gewoon. Oh, kijk eens aan. Ik heb deze deur open, denk ik. Hebben jullie al een sleutel gevonden? Nee. Waar zitten die meestal, die sleutels? Wel, die zitten meestal in zo van die ladekasten. Dus gewoon in alle kasten kijken. Oh, hallo. Oh, hi. Als het nou met jou? Ja hoor. Oké. Ik ga deze kant op, denk ik. Veel plezier. Oh, sleutel gevonden. Ik heb sleutel gevonden. Oh, wacht, er is ook een hele buitenplaats, natuurlijk. Ik ga buiten even checken. Oh, hallo. Hallo. Waar lopen? Wie dat ook is. Ik ben het niet. Ren voor je leven. Ik ren voor mijn leven. Trouwens, als kind ben je sneller, dus waarschijnlijk als je te ver van ze af bent, kan je beter terug in een kind veranderen en terugrennen. Oh, wacht, er is een optie voor random karakter, denk ik. Wacht, wie is de buurman? Ik... Oh, hallo jongens. Was oh die... nee, daar is de buurman. Oh god! Waarom merkt Queen? Ik red je! Waarom merkt Queen? Ja, ik denk dat we allemaal weten wie dat de buurman is. Oh nee, daar is het die weer. Waarom werkt het niet? Oh. Ik weet niet hoe ik dit moet doen. Mooi. Wat ben ik aan het doen? Oh, hallo. Pas op voor een buurman. Waar, wie? Buurman, waar? Als we nu allemaal de buurman zijn. Wel, in dat geval heb ik een heel groot probleem, maar dan weet ik niet waarom dat jullie... Ik snap het niet meer. Ik ben naar beneden aan het gaan. Ik weet alleen niet... Wacht, kan ik niet naar buiten? Nee. Ik kan gewoon niet naar buiten. Wacht, ik ga bij mijn controls even kijken. Oké. Veel succes daarmee. Ondertussen smijt ik even deze... Wacht. Oh, ik kan gewoon de ruit kapot slaan. Ik ben gewoon door de ruit gesprongen. Waarom kan ik niet? Nee. Wat is dit? Stop! Welke knul? Stop! Waarom ook een auto? Wie is bezig met een auto? Hey! Ah, dat was ik. Hey! Hey! Ben jij? Oh, auw. Ja. Hallo. Ah, oh, shit. Een fucking 360 no-scope. Shh. Oh. Kom. Brillemans, kom. Ik kom mee. Zoals ik hem nog keer tegenkom, hoor ik hem. Ik zat vaak achter de buurman aan. In plaats van dat de buurman achter mij aan zat ik achter de buurman aan. Oh, hallo. Hey. Oh, god! Oh, Jezus Christus! Ben je dood? Nee, nog niet. Nog niet, met een nadruk op nog. Oh. Gadverdamme, buurman. Of moeten we zeggen, buurvrouw? Die verdomde buur. Pieter, uitkijken, er zit een buurman achter ons aan! Ah. Oh, Jezus Christus! Pieter! Is gelinkt in mij. Oh god. Iemand is hier doodgegaan. Nee. Ik wandel gewoon terug naar buiten. Fuck deze shit. Ik heb je ruit kapot gemaakt. Nee. Waarom heb ik de ruit kapot gemaakt in de kamer van de fucking buurman? Bitch. Ah, wat? Gast, hoor je daar niet op mee? Hier in je zaklamp. Oh. Fuck.
Je gooit er gewoon op de grond van fuck this shit. Fuck, ja, fuck dit. Shit, I'm out. Ja, daar is de buurman. Waar? Buiten. Waar? Je hebt een buurman hier. Kan je niet pakken? Wacht, je kan, als je in het huis zit, je hebt zo'n apparaatje. Ja. Je hebt zo'n apparaatje. Je kan je namelijk deuren sluiten. Oh. Om het raam en slaan. Let's go. Ja. Oh god! Oh, ook als iemand doodgaat, ging je gewoon missing en zo. Kind! Kind, kom terug. Kom terug. Dus oh, hallo. Hey Pieter! Hey Jopman. Hoe is het? Alles is goed. Man. Dat is hier hun om te raps lopen. Uh-oh. Jude man. Is die achter jou aangegaan? Want dan ben ik zeer blij, want ik ben bij een doodlopend einde. Oh! Hey! Kijk, hey, goedemorgen! Ik ga even hier naar beneden, ik ben zeer blij dat ze. Oh, nee, niet. Fall damage. Lang leven, fall damage. Hey Pieter, waar ben jij op dit moment? De deur aan het bewaken. Ah, oké. Okay. Oh ja! Ik heb een geheime plek ontdekt! Ik denk dat ik dat kan zonder dat we de sleutels nodig hebben. Hier, kijk. Ja. Ja, ik kan niet naar boven. Ik heb ergens iets laten vallen. Waar heb ik dat laten vallen dan? Ik heb hier ergens iets laten vallen, denk ik. Ja, waar? Oh, hier, kijk eens aan. Ik heb het gevonden, geen zorgen. Zo, en dan kan ik hier naar beneden. Oh. Help. Help, dit was een zeer slecht idee. Ik moet even stilstaan om even te healen. Oké, deze deur is nu open. Zit hier iets in? Hey! Hallo, hey, schuif eens op jij. Oh wait, dit is gewoon de deur naar hier. Hmm. Dit is zeer nutteloos. Pieter, je bent aan het moonwalken. Ik heb mijn game letterlijk gecrashed. Wat? Leuk! Oh mijn god. Wait, even, ik moet even... Maken. Kom hier. Nee. Wacht even, ik heb even mijn... Heb je nu mijn zaklamp opgepakt? Ja, absoluut. Wil je hebben? Kom dan halen. Oké. Kom maar. Ja, kom hem halen. Geen zorgen. Geen zorgen. Ja, ik ben niet toch. Ik ben niet toch. Ja, kom aan, ik ben niet toch. Hey, hallo, hey. Oh. Wel. Je ogen heeft gewonnen. Zijn weg. Oh, je ogen gaan weg, je bent dood. Neighbor wins. Yes. All kids are missing.